Vrijdag opende de groep Machiels officieel Machiels Building Solutions in Beringen. Hier worden kant-en-klare energiezuinige woningen in houtskeletbouw gemaakt en geassembleerd. Op dit moment werkt er een 35-tal mensen. Dit aantal moet volgend jaar al verdubbeld worden. De groep Machiels kende de afgelopen jaren een sterke groei en is actief in diverse sectoren. Daarom is een duidelijke bedrijfsstrategie cruciaal. Het is zo dat het heel belangrijk is dat je bewust aan een bedrijfscultuur werkt. Dat kunnen allerlei elementen zijn. Uiteraard hebben we hier een bedrijf dat ecologische gebouwen en constructies maakt. Dat is iets waar je op kan drukken. Maar ook de samenhorigheid, de omgang met elkaar. Bovendien is diversiteit voor Machiels Building Solutions in Beringen erg belangrijk. En de deelname dit weekend aan de Open Bedrijvendag is ook een bewuste keuze. Een open bedrijvendag is een moment dat je iedereen samenbrengt, dat iedereen samenwerkt en zichzelf presenteert aan de buitenwereld, waardoor dat je ook een zekere trots creëert naar het bedrijf en dat je kan zeggen van kijk eens wat wij hier allemaal doen. En dat zijn dingen die denk ik heel goed zijn om een bedrijfscultuur tot stand te brengen. Dus Jurgen, hier staan we in ons modeldorp. Dat hebben we speciaal gebouwd om mensen te tonen wat we kunnen. Onderzoek vanuit SD Works bij CEO's toont aan dat zij van hun HR-managers verwachten dat ze hun strategische impact moeten verhogen. Ze willen een betere aansluiting krijgen bij de business door een echte HR-bedrijfsvisie. Wij merken ook dat firma's die een nieuwe bedrijfsvisie ontwikkelen, als die vanaf het begin HR meenemen, dat ze 3 tot binnen 5 jaar veel verder staan dan eigenlijk firma's die dat totaal niet doen. Dus daarom hechten wij daar heel veel belang aan en willen wij CEO's attent maken van vergeet HR niet in elke specifieke bedrijfsbeslissing die dat je neemt voor u of om uw specifieke doelstellingen te kunnen halen. Op 2 dagen wordt zo'n woning wind- en waterdicht gezet. De groep Machiels werkt nauw samen met SD Works om een HR-beleid te optimaliseren. We werken op dit moment bijvoorbeeld samen rond het vastleggen van functieclassificaties. Dat wil zeggen dat je bepaalde functies in een categorie gaat plaatsen. En daarvoor heb je wat toetsing nodig en daarvoor hebben we dan externe hulp nodig. Visco Tepak in Lommel is een wereldspeler op het gebied van het produceren van darmen voor de vleesindustrie. Op de site in Lommel komt er binnenkort een nieuwe fabriek, goed voor een investering van 20 miljoen euro. HR-manager Jacques Bonen speelt daarom een cruciale rol om de 350 personeelsleden goed op de hoogte te houden van de bedrijfsstrategie. Communicatie is dan heel belangrijk. Mensen moeten weten wat is mijn inbreng en hoe word ik gemeten. Hoe word ik verder geëvalueerd ten opzichte van de realisatie van mijn persoonlijke objectieven. Nog volgens het onderzoek van SD Works blijkt dat onze bedrijfsleiders wel degelijk het nut inzien van een duurzame HR-benadering. Wat kan dat zijn? Talentmanagement, engagement, instroom, uitstroom, verzuim. En wij gaan HR helpen om op die specifieke kernpunten acties te kunnen nemen, zodoende dat zij toch een bepaalde meerwaarde kunnen leveren aan het effectieve bedrijfsleven. De afstemming van de HR-systemen op het strategisch beleid is toch wel iets wat niet mag onderschat worden. Ik denk bijvoorbeeld als wij mensen gaan verantwoordelijk stellen voor bepaalde objectieven, dan moet verder hun functionering ook geëvalueerd worden. Ook de beloning die er tegenover staat zou verder in verhouding moeten staan met de resultaten die ze geboekt hebben. Dat is zeggen een beetje pay for performance. Wij zijn dus gestapt in het project van competentiemanagement. En we hebben daar verder een heel degelijke ondersteuning gekregen van SD Works. Wij denken nu bijvoorbeeld aan een payroll scan. Wat verder ons wat meer inzicht, wat meer zicht moet geven aan de activiteiten die wij doen in verhouding met de payroll. Of relaterend naar de payroll. En ik hoop dat we daar ook dan de nodige resultaten uit kunnen halen. Ook de groep Esso Bruno kende de laatste jaren een forse groei. Deze vestiging in Bilze is voor Angelo Bruno een toonvoorbeeld van hoe een tankstation er in de toekomst moet uitzien.
Wij proberen het concept alle dagen opnieuw te evalueren en bij te sturen. En het concept wordt uitgedragen door onze zelfstandige uitbaters. Het zijn mensen die eigenlijk op hun beurt, ieder op zijn terrein, op zijn station, het station en het conceptbeheer op 100% moet beheren. Tot slot blijkt uit het onderzoek van SD Worx dat de bedrijfsleiding en HR nauw moeten samenwerken op het gebied van competentiemanagement, communicatie en opleidingen. Wij proberen al onze mensen collectief te laten opleiden door georganiseerde opleidingsprogramma's die wij een stuk bijsturen en organiseren. Maar dat wordt wel gegeven door andere externe organisaties. Iedere maand hebben wij een vergadering. We brengen alle verantwoordelijken bij elkaar en daar wordt constant bijgestuurd, constant gewezen op hetgene wat het concept moet hebben. En dat is 100% zorgen dat de klant tevreden is. Als je wilt bijvoorbeeld innovatief zijn, dan moet je weten welke specifieke competenties moeten we daarvoor hebben. Welke effectieve opleidingen moeten we die mensen laten volgen. Waar moeten we die competenties gaan zoeken? Dus het wie, het waar, het wat en het eigenlijke hoe. Noem dat wij spreken talentmanagement. Men merkt toch, als men bezig is met effectief HR-beleid, dat je daar niet los kunt zien van het volledige bedrijfsbeleid. Zo kan HR meer zijn dan een gewone kost en het bedrijf uiteindelijk ook effectief geld opleveren.